Die bloof je! Ja, wat maakt op jij? Sorry, kijk, kijk! Easy, oké, go. Kom, Pierre!
een zak rails wat je wil doen.
Zeta? Strafschop. Balen. Nee, met die maar met een keer. En dan gaan we voor die straffen zo. Ja, dat gaan we wat doen, ja. Heel koud. Oké,